Er wordt hutwerken bij het makkemerbedrijf De Boer RVS. De chattels om kanaal niet te zien worden goed verkocht, want ze binnen stikken zuiniger. Het scheelt de fisker al gauw €1200 in het jaar. We hebben nu een nieuwe warmtewisselaar betocht die het maximaal vermogen omzet in warmte. Voorheen wie het een warmtewisselmachine moest eenvoudig, zo simpel mogelijk en hij mocht net stikken gaan. Ja, was simpel en eenvoudig wat te maken, maar alleen energie die erin stuurt, dan ik dat uit later haast weer uit. Keeltje was warm, maar dat wie het. En er is nou gewoon een vraag naar energiezuinige machines. En nou ja, wij hebben het oude hier hebben we om testen en ontwikkelen best. En daar is dan de nice line uitkomen. De Boer had intussen een vestiging in China. Ze maken net alleen nog de chattels, maar complete verwerkingslijn voor op de viskersboten. Ook daar zit de vernijing in, like als sorteerrobots. Met behulp van camera's wordt er gewoon gezien, is het een kanaal of is het net een kanaal. Als het net een kanaal is, dan is het in principe een bijvangst. Of het is een televisiekanaal, is het ook bijvangst en dan gaat het rechtstreeks op boord. Omdat het binnen een minuut sorteerd is, bloot orenvis in lippen. En de camera's hebben nog een voordeel. Als je op een gegeven moment de kanaal opzoekt uit net waai, dan kun je op een camera zien van nou, ik zit wel of net op het goede plakje. Blijkt op een gegeven moment dat je net op het goede plakje zit, dan heb je net omheen en dan ga je ergens oorzinnen. Nou is pas na oorlogen visken duidelijk altijd al of net een goede visklokage is. De besparende uitvindings binnen een boppenslag van De Boer. Het bedrijf is nou merklieder met apparaten van kanalenverwerking.